Hi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Ik ga het hebben over Hongarije. Viktor Orbán is de premier van Hongarije en die is nogal pro-Rusland, lijkt het. Hoe zit dat? Dat wil ik in deze video gaan uitleggen. Als je deze video interessant vindt, geef een duim. Heb je nog geen abonnement, abonneer je dan op dit kanaal. Viktor Orbán, hij is de premier, hij was het al eerder en hij is het sinds 2010 is hij het weer van Hongarije. En hij is er verantwoordelijk voor dat de democratische beginselen van Hongarije eigenlijk uitgekleed worden, dat dat verdwijnt. Orbán is niet anders dan een mini-Poetin, als het ware. En er is nog een schijn van democratie, maar hij zou graag echt absoluut alleenheerser en dictator worden van Hongarije. Maar er speelt meer. Die oorlog in Oekraïne kwam. En dat was voor Orbán eigenlijk een punt dat hij dacht van ik zie een kans. En welke kans zag hij dan? Nou, wat Orbán graag zou willen, is dat de mensen die Hongaars spreken in Roemenië en in Oekraïne graag ook bij het grote Hongaarse Rijk gaan horen. Oftewel, Hongarije, Orbán wil uitbreiden. Die wil een groter rijk. Waar kennen we dat van? Maar goed, dat is dus wat hij wil. Hij zag die oorlog in Oekraïne als een kans. Want we wisten zeker, bijna iedereen wist het zeker, dat zou Oekraïne direct verliezen. En Orbán dacht dat ook. En had zoiets van, oké, nu vriendjes met Poetin worden. Want als ze dan Oekraïne veroverd hebben, dan kan ik mogelijk die Hongaars sprekende Oekraïners weer in het groot Hongaarse Rijk krijgen. Dus als ik nou heel aardig tegen Poetin ben, dan is dat misschien al geregeld. En als Rusland maar sterk genoeg is, dan kan ik dat richting Roemenië misschien ook wel klaar krijgen. Dus dat is eigenlijk de reden dat hij zo pro-Rusland was. Maar Orbán ziet de bui wel hangen en die begrijpt nu ook dat die kracht van Rusland er niet meer is. En hij zoekt nu naar, wat kan ik dan nog wel? Want hij wil nog steeds zijn groot Hongaarse Rijk hebben, dat heeft hij nog niet opgegeven. Hij geeft dus ook nog niet op dat de Ruslandroute dat kansloos is. Vandaar dat hij dwars blijft liggen. Maar hij wil toch ook niet direct uit de NAVO of direct uit de EU. Aan de andere kant voelt hij ook wel dat hij een paria aan het worden is en dat Hongarije er niet meer in past onder hem. In die EU en in die NAVO. Dus daar zit dan toch wel een puntje. Kan hij het verschil maken als hij de kant van Rusland kiest? Kan hij dat maken in zijn eigen land? Zou dat dan die oorlog wel weer kunnen keren als hij vanuit Hongarije Oekraïne invalt? Zou dat een kans geven? Nou, die kans is natuurlijk niet zo heel erg groot dat het gaat gebeuren, want daar zouden met de NAVO ook wel eventjes korte metten worden gemaakt. Maar aan de andere kant, hij speelt naar mijn idee met die gedachte van oké, zou het misschien toch nog kunnen? Want wat hij wil, die oorlog zal hem een reet roesten, dat boeit hem niet. Maar wat hij wil is dat groot Hongaarse Rijk, net zoals Poetin de grote Russische heerser wilde worden, die iedereen nog jaren over zou praten. Zo wil hij de man worden die het grote Hongaarse Rijk weer herstelt. En op een of andere manier zijn die ego's van die mannen, die gooien al het andere opzij. Die zijn zo belangrijk dat de rest boeit ze niet. Dus het is niet uitgesloten, de kans is niet groot, maar het is niet uitgesloten dat hij opeens zegt, ik ga richting Rusland, ik ben nu bondgenoot van Rusland. Rusland, kan je me helpen Amerika van het lijf te houden? Ik sluit het niet uit. Ik zeg erbij, de kans is nu nog niet groot. Maar ik sluit het gewoon niet uit, omdat hij gewoon kijkt naar hoe groot is de kans dat ik die groot Hongaarse leider kan worden. Maar recent gaf hij al wel aan van ik zie even nog niet hoe Rusland dit nog kan winnen. Ja, en vandaar dat hij dan misschien wat verder gaat denken. En ik vind het een vervelende ontwikkeling, een angstige ontwikkeling. Zeker ook omdat Slowakije ook al aan het wegglijden is. Met een premier die zegt van Rusland is zo erg niet. En ik denk, hoe is dat mogelijk dat die mensen daar dan ook nog gekozen worden? Want juist die landen hebben zoveel last gehad van Rusland. Van de Sovjet-Unie, maar natuurlijk van Rusland die in de Sovjet-Unie natuurlijk de belangrijkste speler was. Daar hebben ze zo'n last van gehad. We zijn nu 40 jaar verder, 35 jaar verder en ze zijn het vergeten.
Althans, een deel van de bevolking is het vergeten. Of denkt van, ja, maar dat was zo slecht toen nog niet. Ja, dan, dat is natuurlijk voor een deel van de bevolking klopt dat. Hè? Degene die toen het communisme steunde en deel waren van de overheid, en of daar de kinderen van waren, ja, die hadden het veel beter dan nu, want nu moeten ze verwerken. En toen kregen ze het er zomaar toegeschoven, omdat hun ouders een grote rol hadden in het communistische gebeuren. Misschien dat die nog wel, maar zo'n Orbán wordt gewoon gekozen, ook in Slowakije. Het is wel de grootste partij uiteindelijk van die premier. Dus dat is opmerkelijk en een slechte zaak voor de NAVO, een slechte zaak voor de EU, dat soort figuren ook nog gewoon gekozen kunnen worden. Hongarije in ieder geval, dan heb je enig idee waarom Orbán zo dwars ligt. Hij wil gewoon die dictator worden in Oost-Europa, de machtige man in Oost-Europa. Dat ziet hij als rol voor zich. En dat gaat hem niet lukken in de EU en de NAVO, want dan heeft hij zich te houden aan de huidige grenzen. Het kan hem wel lukken onder een Russisch verhaal en daar hoopt hij dan maar op. Ik ben heel benieuwd hoe dat de aankomende tijd gaat lopen en of het Russische volk, of het Hongaarse volk daar dan open voor staat. Of dat iets is wat ze willen. Want die Hongaren in Oekraïne willen niet naar Hongarije. Die Hongaren in Roemenië willen niet naar Hongarije. Daar is geen... Ja, er zijn een paar mensen die dat wel interessant vinden. En Hongarije is dat flink aan het pushen. Met name die partij van Orbán is dat aan het pushen. Van, dan moeten we vooral flink opstoken, zoiets. Maar die wil om terug naar Hongarije te gaan, om van dat rijk deel uit te maken, die was er niet breed binnen die bevolking. Maar er zijn altijd mensen die er open voor staan, omdat ze voor zichzelf daar kansen in zien. Van, misschien kan ik dan wel een stukje van de koek opeten en aan mij hechten. Dat is dan de reden dat sommige mensen daar kansen in zien. Maar er was geen algeheel verhaal dat ze terug bij Hongarije wilden komen. Maar dat wordt dus nu wel gevoed vanuit Hongarije. En dan met name richting Oekraïne, want daar zag hij de kans. Daar wil ik het voor nu bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe! Sorry Tom, sorry dat ik je onderbreek. Eventjes tussendoor, Peter Meijburg hier. Ik heb een belangrijke mededeling voor jouw kijkers die beleggen in aandelen, opties, turbosprinters, noem maar op. Mensen, als jullie niet langer in de valkuilen willen trappen die de grote jongens voor ons opzetten elke dag, check dan mijn online training Technische Analyse. 17 heel toegankelijke video's met praktische tips waar je meteen mee aan de slag kan. Dus wil je meer rendement uit de beurs halen? Klik op de link onder deze video. Dag!